is verstandig. Die blijft lekker in de auto zitten. Ja. Oké, smakelijk. Tjus, Jeppie. Wat? Oh, ja, Lotte, dat nou net een van mijn favoriete... A Big Bag of Bugles. Of niet? Dank u wel. Nou. Wie is dat? Jackson. Hey Jackson. Ik ken... Oh, hier zit... Oh, wacht, hier zit... Mensen, kijk toch. Kan ze de kassa zien? Mag ik vragen waar jullie naartoe gaan met dat ding? Naar de oud ijzer. Ja, maar dat is zonde. Ja, moet je hem kopen dan? Wat geef je ervoor? Laat ik hem uit, zal ik hem bij jou eraan. Ik heb hem eigenlijk niet goed kunnen zien. Ja, doe de deur open. Is het een oude? Zeker oud, pik. Antiek, jongen. Hoi. Maak er maar eens een close-up van, hé. Een close-up. Hij is wel leuk. Hij is wel leuk. Superleuk voor op de studio, of niet? Zeg hem maar eerlijk. Doet hij het nog? Hij zoomt op zijn mens steekt. Ja, dat is een ramp hier. Maar... Maak hier maar eens een camera shot van. Van die rampenes hier. Maar hoe kom je eraan? Gewoon gekregen. Gekregen? Ja. En dan breng je hem naar het oude ijzer? Breng hem naar de Oudijzer. Ja. Want hij staat in de weg. Hij staat in de weg, joh. Slag, ja. En vindt Jackson dat niet leuk om met die... Maar jij vond het toch leuk? Of niet? Hij heeft er al mee gespeeld, dus. Hij heeft er al mee gespeeld. Is een Ja. geboren verkoper of niet? Ja, ik, hè? hij wel hoor. Zeggen ze. Is dat ook je vak? Wat? Dingen verkopen? Spulletjes. Spulletjes? Ja, schijnbaar. Oké. Hoe noemen ze dat ook alweer eens in Maastricht een hoedeleer? En een hoedeleer. We hebben, ja, dat is, volgens mij gaat het in het record, de hoedeleer. Ja, 3 keer in de Ongerweg heeft gezeten. Kennen we ook Limburgs praten? Of Wat je wil. Wat Ja? je wilt, jong. Ja, een prot zou ook gewoon, dat prot ik waarschijnlijk. Nederland, Maastricht, plat. Best een echte shang. En een kampshang. En een kamp En een kampshang. Een echte kampshang. Dat is de helft. Dus helft kamp, helft shang. Ja. Maar meer kampsbloed dan jangsbloed. Maar dan had ik eigenlijk een huisje op. Ja, ik een ook. huisje op Ja, wielen verwacht. regel dat maar eens hier zo. Klap de wielen uit. Ik ben weg hier, pik. Is geen probleem, jong. Hey, Jackson. hey vriendje. Hoi. Ja. Heeft hij net zijn slaapje gedaan of Hij moet moet hij hem nog een nog gaan slaapje? doen, ja. Daarvoor zit hij in de auto. Oké. Rust. We hoopten eigenlijk dat hij nu even ging slapen. Oh nee, maar zo had ik er vroeger ook Rondje eentje. Als die lag te huilen, ik zette hem in het stoeltje en ik... Ja. Als ik het drempeltje van de garage uitreed, dan was het ploep. Ja. Alles voor rust. Alles voor rust. Alles voor rust, jazeker. Dus even een rondje oud ijzer. En Even dan, een rondje oud ijzer. En dan heeft Jackson zijn slaapje gedaan. Ja, toch? Als ik de naam Jackson hoorde, moet ik aan dingen denken. Aan die serie, hoe heet die nou? Undercover. Motorrijders. Nee, met Frank Lammers. Oh ja. Dat heet toch Ja. ook die Ja, maar die heet toch geen Jackson? Ja, die kleine. die kleine, heet Oh Jackson, jawel, ja. jawel, die heet wel Jackson. Op de Van die cowboy Belgen, ranch. Ja, Op klopt. die hele foute cowboy ranch. Klopt. Ja. Jackson. Klopt, ja. Hey, en, maar je komt dus van het kamp. Dat is een kampshang, zei ze zelf. Kampshang, zei ze, Een jong. kampshang. Kampshang. En een kampshang. Ja, joh, dat is een zang of niet? Ja, nou, maar Ja. u komt daar niet terecht. Waarom woont ze niet lekker op het kamp? Ja, reken maar een plekje dan. Geen plek, hè? Moet je bij Pim gaan zeuren daar. Pim Zuid. Is het het, Dan ga je daar eens even klagen aan de muren Wachtlijsten. trekken. hoe noemen ze dat Meer alweer? kampen bouwen. De uitsterfconstructie of zoiets? Uitstaafconstructie, Ja. zit ik hier. Kijk waar ik zit. Dat kent toch niet? Koopwijk. Ja, gezellig, maar Is het echt zo erg? ja, ik weet het niet. Rondje buurt doen. Oké, Ooit vanzelf wel. stel dat we een rondje door de buurt Ja, doen. een rondje buurt. Wat komen we dan tegen, denk Niks, je? toch? Oké. Hey, en hoe kent je elkaar van? Mag de camera uit? Nou, laat ik zo zeggen, we zetten nu de camera uit om dan weer op nee te beginnen. Omdat we nemen altijd 11 minuten op en er wordt niet meer in geknipt. Ja. Dus, Dat is het beste. maar we verwachten ook niet dat ze dingen gaan zeggen die ze niet kwijt wil. Nee, dat snap ik. Ja. het Nee, we dan- weten precies hoe dat werkt, hoor. Is het dan, ja, is het een spannend verhaal? We hebben niet We meer hebben spannende, spannende dingen, joh. Oké, Goh, had je nog alle kleren aan? Wie Nee, wie tuurlijk elkaar leuk alles uit, joh.
Goh, wat is dat dan? Oké, Jackson, ogen dicht. ja. Hey, en luiers door de ganse auto? Ja, Deuren altijd van de eentje auto. bij je hebben. Nee, maar onder de stoel ligt Onder er de nog stoel, eentje achter. overal. Ja, we hebben meer. Maar zolang het maar geen Stop, gebruikte ja. zijn, hè? Nee. Ja, Nee, maar over luiers in de auto gesproken. Een leuk verhaaltje horen. ja vertel eens dan. Nou, wij gingen, ik wilde een keer een nieuwe auto kopen. En was op zoek naar een andere auto. En wij misschien zit hij wel te kijken, die meneer uit Elslo. En wij gingen een proefritje maken. Je zal blij zijn En daar. we hadden onze zoon, onze oudste, hadden we bij ons. En dat was toen nog maar een boksenpoeper. En op een gegeven moment, wij waren die proefrit aan het maken. En we roken al dat het geen zuivere koffie meer was. En Oh, lekker, hebben, man. Ja, toen hebben we dus op de hoedenplank hebben die een schoen box gegeven, zoals wij dat zeggen. En op een gegeven moment die auto weer teruggebracht. Maar die hele auto die stonk naar... Ja. Dat is wel goed. Maar ja, het was overmacht, hè? Ja, daar kan je niks Het aan doen. was hè. overmacht. Daar kan je niks aan doen. Maar we hebben uiteindelijk wel de auto gekocht. Nee. Nee. Ja, Dat doe je maar toch niet? Maar dat zaakje stonk echt dus, Ja, hè? of niet, hè? Dat stonk echt. Wel korting, hè? Hey, maar denk je dat je ook nog een keer terug gaat naar het kamp? Wie ik? Ja, ik hoop het, hè. We zijn aan het wachten. Er liggen Pim Zuid, hè, We joh. staan op de De lijst. gemeente Maastricht en zo. Die werken toch alles tegen hier? Hé, hey, help me even. Ik ben een Noord-Limburger. Wie is Pim Zuid? Is dat een wethouder of zo? Ja, dat is schijf hoor. Nee, het is gewoon een woningstichting. Die regelt dat van die woonwagen toch allemaal hier. Oh, dat is Dat is de bos van de woonwagen. woonwagens. de kamptenaar Een is dat. ambtenaar, ja. De kamptenaar van Maastricht. Ja, de ambtenaar van Maastricht, jong. Maar, Samen met de gemeente moeten dat regelen, jong. maar besteedt er dan een lease waar ze dan op in kan stijgen of zo? Of er een plek? Ja, dan sta je op zo'n plekje. Oké. Is dit, en wat zeg je nou? Is dit huren of is dit Ik, hè? koop? Nee, joh, ik zit gekocht, ja. Serieus? Nee, tuurlijk niet. Ja, weet ik toch Ja, niet? hallo. Oh, hoor. Nee, tuurlijk niet, jong. Pik. Pik, man. Ik kan het niet kopen, pik. Hallo. Die lui hij zelf laten kopen, dag. En dan werken tot invalt. Hé, maar hebben ze de kassa niet op Marktplaats of zo gehad? Nee, joh. Op dingen toch. Ik heb die kassa leeg gehaald, daar gaat hij weg. Oh, hij is wel leeg. Hij is nou leeg, snap je? Snapte. Snapte. Daarvoor is hij weg. Maar wat kreeg je er nog voor? Ik weet niet, ik ga bij mijn moeder op de kar, joh. Oh, heeft jouw moeder zo'n... Ik vind dat altijd zo chic. Dan reist ze langs het kamp. We zien ook wel Duxat met het programma bij mensen op het kamp geweest. Altijd gezellig. Gezellig toch? Ja. Ja, Even schoenen gezellig. uit als je naar binnen gaat. Ja, hè? ja. Even gezellig als hier, of niet? Maar ik ben gezellig. Ja, maar dat is Ja, maar ja, jongen, ja. altijd. Altijd lol. Overal waar we komen op het kamp. Altijd We lol. zien in Maastricht ook op het kamp. Dat is altijd gezellig. Ja. Altijd leuke mensen. Altijd een preutje kloor. Ja, dan vind je toch raar dat er niet meer kampen bestaan, of wel? Altijd het hart op de tong. Ja, altijd. ja. Haren erop. Ja, Maar jongen. heeft mam dan ook zo'n aanhangertje staan? Aanhangertje voor de deur. Maar mam woont nog wel op het kamp? Nee, ook niet. God niet, ja. God niet, ja man. Niks, en mijn zus wel. Ja? Ja, dan ga je lekker buurten bij mijn zus, die vindt het Woont er gezellig. vlakbij. Welke kamp is het? Hier op de Hermensweg. Oh, dat werd stik wel, denk ik, of Ja, niet? bij die Tuincentrum. intratuin hier. Gaan we Oké, laatste Ja, ja. wagen De op Toekie. laatste wagen. de laatste Ja, wagen. zeg, ik ben net bij een broodje geweest. En dat is jouw zus. Dat is mijn zus. Hartstikke gezellig daar. En hoeveel broers en zussen hissen? Ja, één weet ik en de rest... weet Eén je dat je het weet. Eén dat ik weet. En, Eén en, zus. en de vermoedens? En de vermoeden, ja... 1, 2 verdwaalden misschien. 1, 2. Nee, 1, 2 verdwaalden. Oké, Moet lukken denk ik. maar is dat iets voor DNA onbekend dan? Ja, dat is een keertje? goeie. Dat is Ja? een goeie. Ja, dat is een goeie. Dan moet je ons wel op de hoogte houden. Ja, regel maar. Kom maar terug als je het gevonden hebt. Nou, is goed. Wacht, we hebben nog een waterstaafje in de auto liggen of zo. Dan doe ik even een, Ja. even een swapje. Ja, even een swapje. Oh, die heb ik laatst ook gehad. Schijn uit. Hier dat denken. Ja, daar mag ik niet meer rijden. Maar, hoe heten jullie trouwens? Laura. Laura en Hendrik. Hendrik. Sukkel. Waarom zeg je nou sukkel, Laura? Omdat dat is een super sukkel is. En jullie hebben een relatie? Zeg eens Ja. Ja, daar. Veel te lang. Veel te lang. Veel te lang. Oké. Dus komt hij eruit, gek. Maar wat doet dat met jou als zij super sukkel tegen je zegt? Maakt er niet uit. Nee? Nee, ja. Je weet waar het vandaan Ik komt? weet waar het vandaan komt, hè. Ja. Die? Die? Ja, die wil die kassa kopen, pik, maar geeft nog niks. De sleutel zit er nog op. Jazeker, maar die is hartstikke leuk voor de studio, Je man. zoomt alleen een beetje. En hij zoomt, zei je, hè? Jazeker. insteekt. Meenemen, of niet? Gooi ik hem om. Gaat de laan nog open? Jazeker. die gaat nog Zit er al niks open. meer aan.
Oh, heeft u wat? Wat bied je, anders gooi ik hem weg. Hoppa. Wat vraag je? Zeg iets, geef geld. Tientje. 2 tientjes en laaien. Een tientje. 2 tientjes en laaien. 2 tientjes. Kan ik een broodje bikken? Tientje en wegrijden. 2 tientjes. Nee, 2 tientjes vind Ja, ik te dan veel. laat maar Nee. zitten. Ja, ik heb het geprobeerd. Ja, Hè? ik probeer. Slechte handelaar hier dan. Ja, ik zou hem namelijk niet voor mezelf willen, maar ik weet wel een plekje. Ja, dan geef ik 2 tientjes, dat is zeker wel 2 tientjes waard. Oh, jij bent zuinig mens. Hé, ik geef ook cadeautjes van Ik ben een tientje. Nederlander, hè? Ja, dat bedoel ik, ja, Ja. dat is ik. Echt een Hollander, of niet?